Songfestival 1978. Dag dames en heren thuis, dag dames en heren in de zaal. Is het werkelijk alweer een jaar geleden dat onze lieve Hedy Lester zich in de malle molen van het Songfestival stortte daar in Londen? Wat vliegt de tijd. En daar staan we dan, en ik denk de 22e keer dat Nederland mee gaat doen aan dit grote spektakel. En dan kloppen alle harten weer sneller. Welk liedje zal het worden? Welke artiest zal ons straks in Parijs gaan vertegenwoordigen? Alle ingrediënten zijn vanavond aanwezig om er een kostelijk muzikaal uurtje van te maken voorafgaande aan de voetbalwedstrijd. En er zijn natuurlijk juries, betrokkenen, muzikanten. Laten we die eerst eens even aan u voorstellen. De voortreffelijke muzikanten van het Metropoolorkest. Onder leiding van Harry van Hoof. Het is tegenwoordig in de lichte muziek ook goed gebruik dat solisten geassisteerd worden door een koortje van voortreffelijke stemmen. Vaak bestaat zo'n koortje uit weer zelf beroemde zangers en zangeressen. Ik vind het niet meer dan billijk dat de vijf die ons vanavond vocaal terzijde staan ook eens even in het zonnetje worden gezet. Ze staan daar bovenaan het orkest. Jazeker. Wanda Stellaert. En Titia. En Margriet Buisman. En Rick Beekman en Arjan Bras. Nu kun je nog zo'n goed orkest hebben en nog zo'n mooi zingen, al die nieuwe liedjes die we nog nooit gehoord hebben. Maar er moet natuurlijk een jury zijn om dan te beoordelen welk liedje het wordt. En als altijd is er een grote nationale jury samengesteld op zeer neutrale manier door een officieel bureau. Maar we hebben vanavond nog een extra jury en die zult u met extra applaus willen belonen. Die bestaat uit 10 Nederlandse coryfeeën die in het verleden Nederland tijdens de Eurovisiefinale hebben vertegenwoordigd. En ziet u ze daar? Kent u ze nog? Namen noemen heeft geen enkele zin. De heren zijn iets grijzer aan de slapen geworden. En de dames alleen maar jonger en mooier. En zo hoort het ook. Nou, u krijgt vanavond 2 groepen en 2 solisten te zien. En die zingen allemaal 2 liedjes, dus in totaal 8 liedjes. We beginnen met de eerste solisten.